net als een foto van zijn neusje en Chocomel en... Ja. Oh. Kijk mijn tas. Overlevingspakket. ja, gerne. Wouter. Zo, goedemorgen heren. Goedemorgen. Wat zijn jullie te doen hier? We staan een bandje te Ja, plakken. een beetje bandje plakken of zo. Ja, een bandje plakken. Nou, handig dat er twee beroepsietsmakers dan, zeg maar, hallo? Rob, did you wake up call? Ja, binnen naar